BNNVARA komt vandaag met schokkend nieuws naar buiten. Op 6 september is presentator Tim Hofman door het oog van de naald gekropen wanneer een man hem met de dood bedreigt. Voor Tim is het helaas door zijn werk niet de eerste keer dat hij te maken krijgt met heftige bedreigingen. Presentator Tim Hofman is onder andere bekend van het BNNVARA-programma Boos, dat in 2022 de misstanden rondom The Voice aan het licht brengt. Deze onthulling levert hem meerdere prijzen op. Ja, het was een goede avond. Ja. Ja, je kan zeggen, nee, boeit niet, maar boeit wel. Ik vind dat heel bijzonder. Toch heeft het succes van Boos ook een keerzijde. Tim krijgt regelmatig te maken met bedreigingen en wordt in 2018 zelfs fysiek aangevallen. Ik heb 3-4 maanden echt thuis gezeten en kleurplaten gemaakt vanwege die hersenschudding en nekletsel. Ik ben ook van geschrokken hoe kwetsbaar je lichaam dan toch kan zijn. Om zijn werk veilig te houden worden verschillende maatregelen genomen. Ik heb bijvoorbeeld een knop op mijn tas. Als ik daar 2 seconden op druk en zij horen een stresssituatie of ik noem een codewoord, komen de helikopters boven het dak hangen hier. Toch gaat het op woensdag 6 september bijna mis als een gewapende man 's avonds het pand van BNNVARA binnendringt. Hij heeft bij de aanwezige beveiliger te kennen gegeven dat hij daar was om Tim Hofman om het leven te brengen. De omroep kan op dit moment geen mededelingen doen over de mogelijke motieven van de verdachte. De man is in afwachting van een proces. Ja, hij zit vast, dus het is wel een serieuze bedreiging geweest. Door de politie ook zo ingeschat. En dat had alles mee te maken dat die man zei dat hij een wapen had. Maar dat uit onderzoek natuurlijk ook bleek dat hij een wapen had. En niet alleen een pistool, maar ook nog eens een mes. Dus ja, het is niet duidelijk of Tim die avond om 9 uur... bij de BNNVARA aanwezig was of niet. Ze doen er nogal geheimzinnig en terughoudend over. Maar het zijn wel de gevaarlijke types natuurlijk die dat niet aankondigen. Die er gewoon ineens staan en dan ook op alles voorbereid zijn. Dus ik denk inderdaad wel dat hij door het oog van de naald gekropen is. Dat hij er niet had moeten zijn. Wat erachter zit, dat weten we allemaal niet. BNNVARA is er de afgelopen maand, zo lang is het al geleden, nogal terughoudend over geweest. Kwam eigenlijk pas afgelopen vrijdag kwam een geruchtenstroom op gang dat er was wat was voorgevallen. Panorama kwam daarmee onder andere. Schreef ook dat er explosieven in het pand zouden zijn achtergelaten. Dat is niet zo. Maar ja, ze hadden op zich wel het nieuws. En dat hadden ze bij het rechte eind. Want het is wel degelijk een ernstig incident geweest. Dus wat dan ook de nodige gevolgen heeft. Onder andere voor de beveiliging van dat gebouw van BNNVARA. Ja, en alle werknemers die daar dagelijks naartoe gaan. Ja, die zaten met heel veel vragen. Die hebben vandaag pas gehoord wat er precies is voorgevallen. Ze wilden geen onrust. En ook aan de hand van voor het onderzoek is het een beetje gedownplayed. Maar het is wel duidelijk dat het hier niet bij blijft. Want ja, vroeger kon je gewoon bij die VARA naar binnen lopen. En tot de balie en zelfs het restaurant. En dan niet naar de redacties. Maar dat is allemaal al opgeschaald. Dus eigenlijk nog een wonder dat het zo lang stilgebleven is. Want heel veel mensen hebben daar al de gevolgen van aan de lijf ondervonden. Hoe is het met Tim? Ja, wel redelijk. Die is wel koelbloedig. En die heeft natuurlijk al het nodige meegemaakt, zoals je net zei. Maar het was ook net alsof hij vandaag, toen het in de krant stond, pas besefte wat er aan de hand was. En hij zei dan ook, ik moet zeggen dat ik wel even moet slikken als ik het zo in de krant lees. Maar ik ben even goed blij dat er geen kogel door mijn voorhoofd is gegaan. Ik leef nog. BNNVARA, de redactie van Boos en mijn persoonlijke omgeving vangen me goed op. Dus dat is heel wat. Het is wel bizar dat hij met zo'n mate van geweld te maken krijgt. Of mate van dreiging. Ja, nou, dat zoekt hij nou natuurlijk ook een beetje op. Hè. Dat zoek je nooit op, hè? Nee, maar jij zei van die confronterende televisie maakt. Dan zoek je het in die zin een beetje op. Dat Pieter Storms en dat soort types hebben het ook altijd gedaan. Bij Zeeman. En je zit er niet op te wachten. Maar een idioot met een mes en een vuurwapen bij de balie staat. Die zoekt jou op. Maar die man die je net zag, ja, dat was ook een soort huisjesmelker, geloof ik. Die met zijn daden ging confronteren. En dat is geen rustige televisie van we gaan met een bloemetje lang voor het spijt me of zo. Of Winston Gestanovic die een cheque kon brengen en met open armen ontvangen wordt. Nee, het is iets anders. En we zijn er allemaal heel erg van geschrokken. Collega's hebben ook flink geschrokken gereageerd vandaag. Ik vind het beangstigend. Kijk, ik heb er wel van, maar ik het echt krankzinnig vind. Het is gewoon walgelijk, het is bizar. Het is een collega. Het is niet de eerste keer dat het bij de pers gebeurt. Ik hoor links en rechts ook wel dat het echt niet altijd goed beschermd is op die plekken. Ik snap niet dat sinds Pim Fortuyn nog steeds mogelijk is om binnen te komen. Zo mak binnen te komen met een mes en een geweer. Hij maakt natuurlijk ook vijanden, maar dat is omdat hij voor de goede zaak opkomt. Omdat hij dingen aan de kaak stelt, omdat hij onrecht laat zien. Dat de pers op dit moment een beetje onder vuur ligt. Ja, dat maken we allemaal mee. Ik hoop vooral dat Tim doorgaat met wat hij doet. Dat is een geweldige gozer. En een van de, voor mij ook, en denk voor heel veel mensen in Hilversum, een gigantisch voorbeeld van hoe hij doet en wat hij doet. Ja,
De première van Net als in de film gaan we het zo over hebben. Maar weten we iets van de verdachte die nu vastzit? Nou, dat hij uit Breda komt, vastzit sinds die tijd. En dat hij wordt verdacht van voorbereidingshandelingen voor moord, het bezit van een vuurwapen en bedreiging. En het onderzoek is nog bezig. Het betreft een voorlopige verdenking. Dat zegt een woordvoerder van het Openbaar Ministerie Midden-Nederland. De eerste keer dat hij voor moet komen voor een inleidende zitting is op 20 december. En ik weet niet meer wie van deze types het net zei, maar die beveiliging in dat pand, is daar iets aan gedaan ondertussen? Ja, je kan inmiddels niet meer tot komen wat ik net zei, tot de receptie. Je moet echt eerder met een pasje komen. En het is ook opgevoerd. Dus ik denk dat ze met een mannetje extra achter de balie zitten. Ja. En dat het nog sneller de politie wordt gebeld als het de afgelopen keer op 6 september gebeurde. Krijgt hij nu een persoonlijke bodyguard of zo? Nou, dat denk ik niet. Maar er is ook niet echt aanleiding voor. Omdat, ja, deze dreiging kwam ook uit het niets. Maar er is verder niets gebleken dat het een groep is of zo die op hem jaagt. Maar we hebben wel even gevraagd aan een bekende bodyguard. Een man die alle wereldsterren die Nederland aandoen, begeleidt. Om te kijken hoe dat nou verder gaat en hoe zijn onderzoek verloopt. De politie zal tijdens het onderzoek gaan kijken bijvoorbeeld naar social media van zo iemand. Zijn er bedreigingen binnengekomen op een of andere manier, of bij het management of bij BNNVARA en wat gemist is. Met betrekking tot advies zeg maar aan BNNVARA, met betrekking tot de veiligheid in en rondom het gebouw. Het is eigenlijk ook weer een beetje afweging van hoe streng wil je het maken? Wil je het nog leefbaar houden of wil je er een soort fort van maken waar iedereen door sluisdeuren heen moet, dat je op een belletje moet drukken, eerst moet zeggen wie je bent en dan pas een deur open gaat. 100% uitsluiten dat er iets gaat gebeuren, dat kan je nooit. Het is een beetje bij ons zo natuurlijk. Pas maar waar. Ja, hier kom je niet in, hè? Nee, hier kom je niet in, nee. Nee. Maar. Ja, toch maakt het zelfs niet in. Toch maakt het ook indruk hier, hè? We spreken ook onze beveiligers, dus het maakt natuurlijk indruk op iedereen. Ja, nee, eens. Eens. Nou, vooral als het uit het niets komt. Er is dus geen enkele link met het programma. Niet met Tim. Hij heeft nooit in dat programma gezeten, deze verdachte. Dus het komt echt letterlijk uit de lucht vallen, deze dreiging.